In een sprookjesefteling om jou komen we dit weekend in Tietzig genieten van een van de eerste winterfairs. Park Vijversburg wie mooi verjaagd en men kan genieten van de kreepjes, een drankje, een lekker hapje, maar vooral van de gezelligheid. Ja, dat dacht ik al. Nee, dat kan niet. Proost! Cheers! Tja! Tja! Lieve mensen, wat fijn dat u er bent. Ik geef je even een boekje mee. Thee. Van Looks van IP van het bos. En nu is het zo. Trying to sleep through this whole thing.